Jongens en meisjes, ik ga deze eilandmandje verstoppen ergens in de locatie. En vindt het, wie weet, vindt het. Maar ik ga het even snel verstoppen. Kijk even naar de grond. Dus ik ga ze weer op. Hey, Terugkijken. jongens en meisjes, ik heb het verstopt. Laat het maar zien. Dit is de tip. Dit is Het is bij de boom. Hier. de tip is ook, Dit is de nummer van de weet ik veel. lamp. Dit is de nummer. Misschien helpt dat jij veel meer. Ja. Maar wij zijn En ik ga even de omkring in. Mijn zus rijdt in mij bijna aan. De boom waar het aan hangt. Het eilandbandje. Er is een brug en een beek. En de paal. met een nummer. Ja.